Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. En na de reclame hebben we ook nog wat meer achtergronden. Voordat we daartoe naar overgaan, gaan we eerst beginnen met het belangrijkste nieuws van Curaçao. En we beginnen met een inval die vanochtend heeft plaatsgevonden. Vroege inval in Cura Piedra. De politie heeft vanochtend een inval gehouden in de wijk Cura Piedra. In de Kaya Onyx is daar een jonge man uit zijn bed gelicht en meegenomen. Hij wordt ervan verdacht een gewapende overval te hebben gepleegd. U ziet de beelden van de inval van vanochtend. Wat we nu weten is dat de man naar het politiebureau is gebracht. Daar heeft een rechtercommissaris bepaald dat hij voorlopig nog vast moet blijven zitten. De zaak is nog in onderzoek. We hebben nog niet alle details, ook niet voor welke gewapende overval de man is aangehouden. Maar in ieder geval was de politie vanochtend weer vroeg op pad. 42% positief over de regering. Het is een interessant onderzoek dat de Intercontinental, ik moet het goed zeggen, de Intercontinental University of the Caribbean, de ICUC, heeft uitgevoerd. Het gaat over het vertrouwen dat de bevolking van Curaçao heeft in de huidige regering. 44% van de ondervraagden zegt dat de regering Pisas het goed doet, of nee, dat 44% zegt dat de regering Pisas net zo doet als de regering Ruggenaat. 42% is positief, 13% zegt dat de regering Ruggenaat beter was. Het is vooral interessant om te kijken naar de verdere specificatie van de mensen die dit zeggen. Zo heeft de ICUC onder meer onderzocht wat voor opleidingsniveau de mensen hebben die antwoorden hebben gegeven. Hoe hoger het niveau, dus meer universitaire opleidingen, hoe positiever men is over de voormalige regering, namelijk de regering Ruggenaat. Dat is een opmerkelijk gegeven. We doen er ons voordeel mee en we gaan het onderzoek nog verder uitgebreid bestuderen. Mochten er meer interessante aspecten aan zitten, dan zullen we dat u laten weten. Grote marges op fruit. U weet het, begin deze maand kwamen de eerste 2 barkjes uit Venezuela aan om groente en fruit te verkopen op de Chacaprileskade. Tot vreugde van veel mensen. Tegelijkertijd werd er ook geklaagd over de relatief hoge prijzen van het groente en fruit. Gisteren heeft het team van het ministerie van Economische Ontwikkeling onder leiding van Ronnie Cornelis controles uitgevoerd, onder meer over de prijs van watermeloen Patia. Daar mag een marge op zitten van 30%, maar momenteel wordt daar een marge tussen de 35 en 70% op gezegd. En dat betekent dat de watermeloen eigenlijk best duur is. En dat is ook een veelgehoorde klacht van mensen. Die vinden fijn dat de barkjes er weer zijn, maar de prijzen zijn hoog. Daarom zal MEO doorgaan met blijven controleren op de prijzen. BTNP wil een wettelijk kader. Het bureau Telecommunicatie en Post heeft gereageerd op de uitzending van Curoil. Die heeft eerder deze week op internet een interviewprogramma gepresenteerd waarbij verschillende journalisten vragen stellen aan Curoil-directeur Jamil Laste. Daarbij werd onder meer de rol van bureau Telecommunicatie en Post aan de orde gesteld. En volgens Laste wordt er te weinig gecontroleerd door het BTNP. Die laten nu weten in een reactie dat ze al lange tijd wachten op een wettelijk kader om dergelijk onderzoek te kunnen doen. Dat kader is er niet, de wet is nooit aangenomen. De wet op energie, waarvan in eerste instantie in 2019 sprake was. Dus het BTNP doet een beroep aan de politiek om het wettelijk te regelen, zodat zij verder kunnen controleren. De kustwacht onderschept 500 kilo marihuana. Het is een grote vangst die is gedaan en inmiddels moet worden gezegd dat de drugs in beslag genomen is en ook daadwerkelijk vernietigd. Het gaat om de Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Groningen, die in de nacht van 22 op 23 mei een drugstransport heeft onderschept in de Caribische Zee, zo moet ik het zeggen. Met de drugs zijn er ook 4 verdachte smokkelaars aangehouden. Die werden volledig verrast toen de marine opeens op de boot klopte. Het ging om een zogenaamde Go Fast. Zoals gezegd is de marihuana in beslag genomen en vernietigd.
Dan gaan we naar een drukke avond voor de politie. We hebben verschillende berichten op een rij voor u gezet. En de eerste is het volledig in vlammen opgaan van een Ford Ranger in de Calle Port-au-Prince in de wijk Muizenberg. De auto stond al enige tijd daar op de plek, dus hij reed niet meer. Maar de auto is volledig uitgebrand en de politie onderzoekt nu wat de oorzaak daarvan is. Kort daarop in de wijk Brievengat was er ook een brand in een Ford Ranger. Die auto werd wel gebruikt. De eigenaar was volledig verrast door de brand. Was ook erg emotioneel toen hij zijn auto in vlammen op zag gaan. En de politie onderzoekt die zaak verder. Verder in Salinja heeft een Nederlander met een Hyundai een verkeerspaal helemaal omver gereden. Wat de oorzaak daarvan is, dat moet nog worden onderzocht, maar de politie kwam ter plaatse, heeft met de chauffeur gesproken, die wilde in eerste instantie weggaan zonder nog naar zijn auto om te kijken. De auto moest uiteindelijk met een sleepwagen worden weggehaald en de man die krijgt nog een boete. Tenminste, de zaak is nog in onderzoek, maar daar lijkt het op. Dit was het politienieuws, het was een drukke dag, dus daarom hebben we het nu in een blokje voor u gezet. We gaan over naar de reclame en daarna hebben we meer nieuws voor u. Subway, so meal of the day, teatrobe. Kusabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Con un bleki di minute me y waffle fries, bo meal of the day, ta mas mio con nunca. Hey, antes je minute me nota bocos, bo por cambiar un iced tea of limonada. Pabo saki kota e meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboki. Dan gaan we over naar Sint Maarten, want daar vindt morgen de Signing of the Border Treaty plaats. Dat is de ondertekening tussen een nieuw akkoord over de grenzen tussen Sint Maarten en Saint-Martin. Daar hebben we eerder in de uitzending vorige week of 2 weken geleden aandacht aan besteed. Voor Sint Maarten een belangrijke stap. En het is eigenlijk een akkoord tussen Nederland en Frankrijk, omdat die beide verantwoordelijk zijn voor beide landen. Er was sinds 2017 discussie over deze grens. Daar is uitgebreid over gesproken en uiteindelijk heeft dat ertoe geleid dat bijvoorbeeld bij Oyster Point de grens precies in het midden is. Dus evenveel ruimte naar boven, evenveel ruimte naar onderen. Het bovenste gedeelte is voor het Franse gedeelte, voor Frankrijk en het onderste gedeelte voor Sint Maarten. En valt uiteindelijk onder Nederland. Nou, die Signing of the Border Treaty die vindt morgen plaats tussen 5 en 7 op het Border Monument bij Belvedere. Alle verkeer in Sint Maarten wordt rond die tijd stilgelegd. Het is een plechtig moment waarbij onder meer de minister-president van Sint Maarten de handtekening zal zetten en ook de vertegenwoordiger van Saint-Martin. En u ziet ook een beeld van de vergadering die gisteren plaatsvond, waarbij de laatste details werden besproken. In een restaurant spraken de regeringen van Sint Maarten en Saint-Martin met elkaar. Dan gaan we over naar Kennedy Tielman. Dat is een Curaçaose onderzoeker die eerder deze maand is gepromoveerd op de Universiteit van Wageningen. Hij heeft heel interessant onderzoek gedaan naar spanningen in klassen in Nederland. Het gaat in dit geval vooral om mbo-klassen, waarbij een diverse culturele achtergrond in de klas vertegenwoordigd is. Hoe kunnen docenten daarmee omgaan? Want het probleem waarbij docenten spanningen in de klas voelen, zodra ze te maken hebben met onderwerpen die onder meer met seksualiteit, geloof, politiek en dergelijke te maken hebben, is een groot probleem in Nederland. Kennedy Tielman heeft veel aandacht gekregen in de Nederlandse pers voor zijn onderzoek en in een gesprek met Extra Journaal legt hij uit waarom hij voor dit onderzoek heeft gekozen. Dus uit mijn onderzoek blijkt toch wel dat 2/3 deel van de docenten zich niet zo comfortabel voelen bij het lesgeven aan cultureel diverse mbo-klassen. Als je dat zeg maar tegen het licht houdt van het totaalplaatje van docentenkorps in Nederland, dus voor alle scholen, blijkt dat maar, en dat blijkt niet uit mijn onderzoek, maar uit een ander onderzoek, maar 17% van de docenten voelt zich eigenlijk comfortabel zeg maar, bij het lesgeven aan cultureel diverse klassen. En in het mbo komt dus nu uit mijn onderzoek dat 2/3 af en toe tot redelijk spanning ervaart. Dat is heel hoog, hè, dat aantal? Ja, dat klopt. Dat is een behoorlijk aantal. Zeker als je rekening mee houdt dat mbo, ja, dan praten we toch over 500.000 studenten. Ja.
En ja, dat is ook een hele grote docentenkorps. En mijn onderzoek heb ik uitgevoerd onder 900 docenten van 20 verschillende scholen verspreid over heel Nederland. Tielman ging ook in op de vraag wat docenten zelf hieraan kunnen doen. Hij gaf aan dat docenten met meer kennis over culturele achtergronden minder last van spanning in de klas hebben. Daarom pleit hij ervoor om onder meer bij leraaropleidingen meer aandacht aan culturele achtergronden en kennis daarover te geven. Tegelijkertijd zei hij dat er geen relatie is tussen docenten met een migratieachtergrond, dat die minder last van spanningen zouden hebben. Alle docenten, of ze nu zelf een migratieachtergrond hebben, ja of nee, zouden er goed aan doen zich in te lezen in culturele achtergronden van de leerlingen op mbo-onderwijs, aldus Kennedy Tielman. En het gaat zoals gezegd vaak over problemen over religie, seksualiteit, maar ook normen en waarden en de manier van praten die spanning oplevert. Hij geeft een voorbeeld over de lessen in gezondheid. In verschillende culturen slecht nieuwsgesprek voeren. Iemand die zeg maar, in de medische wereld dan zeg maar, studeert. In Nederland is het zo, als iemand zeg maar, het been die moet eraf, dan begin je ermee. Van ja, dat been dat gaat er gewoon af. En daarna ga je pas praten omdat het toch een grote stap is, zeg maar, zo te krijgen dat de patiënt dat begrijpt. Terwijl andere culturen, die praten daar de hele tijd, ja, dat been ziet er slecht uit, dat ziet er echt niet goed uit, dat is zwart en uiteindelijk, het moet eraf. Dus met andere woorden, dat direct en niet direct, dat kan dus wringen als de studenten zo erin staan en de docent wil dat het anders wordt, ja, dan moeten ze elkaar zien te vinden. Terwijl ze allebei de beste intenties hebben. En eigenlijk, maar dat zijn mijn woorden, als ik lees wat u gestuurd heeft en ook over de wijze, over de tips die u geeft, de aanbevelingen, open benadering cruciaal, gaat het ook om, probeer als docent niet al te bot te zijn, maar probeer gewoon in te leven ook in hoe studenten naar sommige zaken kijken. Ja, nou ja, er is gewoon iets heel simpels, praat eens met de studenten. En dan heb ik nog een afsluitend bericht, want de inspectie van het ministerie van Gezondheid heeft een controle uitgevoerd bij Tesoro Plaza, waar een groep medisch behandelaars uit Colombia momenteel aanwezig zijn voor een show di belleza. Er zijn controles uitgevoerd en volgens het ministerie kunnen mensen die onder meer iriscopie en wervelkolomscanning wilden uitvoeren geen behandelingen door laten gaan, omdat de vergunningen en de controle eruit wijzen dat dat niet verantwoord is. Vrijblijvende consultatie wordt wel toegestaan, aangezien de diploma's van de functionarissen wel in orde zijn. Dat heeft de inspectie van de gezondheid vandaag bekendgemaakt. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet en we hopen dat u weer iets ervan heeft opgestoken. Ook hopen we dat u morgen weer kijkt, want dan hebben we meer nieuws voor u. Een hele fijne dag verder. Tot morgen. Tot ziens. Dag.